Zo, nou dames en heren, heeft u het ook gezien, dat prachtige lied van Stef Claessens. Hij heeft een prachtige tekst geschreven over alles wat met corona te maken heeft. Er zijn prachtige beelden aan toegevoegd uit de coronatijd hier in Venray. En het is een lied dat troost biedt, dat hoop geeft en vooral ook het vertrouwen dat het ook in de toekomst wel allemaal goed gaat komen. Maar eerst moeten we nog door een hele barre tijd heen. En die barre tijd is natuurlijk voor mensen die ziek zijn of mensen zelfs die vrienden of familie hebben verloren. Vreselijke tijden. En ik wil nogmaals gezegd hebben dat wij met z'n allen heel erg met iedereen meeleven die gebukt gaat onder die vreselijke crisis rond deze corona. Vorige keer heb ik dat ook al aangegeven. Er zijn natuurlijk ook heel veel mensen, zeker ondernemers, maar ook andere mensen die problemen hebben met hun inkomen, problemen met hun zaak. Ook voor die mensen is er een ondernemersloket en een inkomensloket van de gemeente Venray. En u kunt daar meer informatie over vinden op onze website. Kijk daarna. Er zijn nieuwe vragen binnengekomen en een van de vragen is natuurlijk van hoe is dat paasweekend nou eigenlijk verlopen? Nou, u heeft het kunnen lezen, u heeft ook de minister-president over gehoord. Er is eigenlijk grote tevredenheid over de manier waarop mensen zich gedragen hebben. 95% van de mensen heeft daar goed aan meegedaan. En voor die anderen, nou ja, daar sturen we op, daar zijn we druk mee bezig om ook die mensen op hun verantwoordelijkheid te wijzen. Er is een vraag gekomen, ook van de redactie Peel en Maas. En dat is een vraag over de 1,5 meter economie. Of wij daar ook al over aan het nadenken zijn. En ja, er wordt in de kring van burgemeesters uitvoerig nagedacht over hoe die tijd eruit gaat zien. En dat is een beetje de tijd, de minister-president heeft daar gisteravond al iets over gezegd en aanstaande dinsdag komt hij daar ook op terug, over de toekomst, over de komende weken. En eigenlijk zie je dat de cijfers natuurlijk achteruit gaan. Nou, daar zijn we allemaal best heel blij mee. Maar je zou toch moeten het idee moeten plaatsen in een groter perspectief. 6 weken geleden hadden wij nog een 1,5 centimeter economie. En dan heb ik het even over de carnaval, waarin we met z'n allen druk in het café, in het restaurant of waar dan ook feest aan het vieren waren. Dat was 1,5 centimeter en nu willen we naar 1,5 meter. En dat doen we natuurlijk ook echt om te vermijden, het risico zo klein mogelijk te maken en ja, toch het leven wel weer te kunnen oppakken. Want ook dat is belangrijk. Dat een aantal zaken ook door kunnen lopen, dat we gewoon kunnen winkelen, dat we onze dagelijkse dingen kunnen doen, maar ook dat die economie langzaam wel weer gaat draaien. Want het is heel belangrijk dat er ook weer geld verdiend wordt in de zin van de economie moet draaien, want ergens moet het geld ook binnenkomen. Tegelijkertijd willen we ook in de gaten houden dat de zorg voor mensen die ziek zijn, dat die goed blijft, maar ook het risico zo klein mogelijk maken. Nou, dat is een enorm dilemma. En dat betekent dus dat we het in de komende tijd gaan proberen. En dat kan alleen als ook echt iedereen daar de verantwoordelijkheid in wil dragen en daaraan meewerkt. Nou, hoe het precies gaat uitzien, die maatregelen en de verruiming daarvan, ja, dat is afhankelijk van wat in de komende dagen besloten gaat worden. En aanstaande dinsdag zal de premier daar meer over gaan zeggen. Wij denken daar in ieder geval heel constructief in mee als gemeentelijke organisatie. Zo is er binnenkort natuurlijk ook Koningsdag. En er zijn al mensen die hebben gezegd van het wordt geen Koningsdag, maar woningsdag. En dat betekent eigenlijk dat mensen vooral gestimuleerd worden om thuis te blijven en vanuit het thuisfront Koningsdag te vieren. Nou, u heeft het misschien al ergens gehoord, maar er is door een aantal zeer creatieve ondernemers een idee ontstaan om op woningsdag iets heel bijzonders te gaan organiseren. En daarover volgt nog meer informatie. Maar hou Peel en Maas en andere informatiebronnen in de gaten. Want ik denk dat het nog wel eens een hele bijzondere en toch een hele mooie en vriendelijke Koningsdag in de woningsdag kan worden. Dan is het de vraag van Han Siebers. En hij vraagt, hoe zit het eigenlijk met de grote evenementen? We hebben Jera On Air. En we hebben natuurlijk ook de grote kermis die normaal gesproken begin augustus zou plaatsvinden. Hoe gaat dat? Mogen ze doorgaan? Ook daar kunnen wij op dit moment nog niet heel veel over zeggen. Wat wel de lijn zal zijn, is dat je mag verwachten dat er enige strengheid is rondom de grote evenementen waar we gewend zijn om misschien op een paar centimeter van elkaar af te staan. Daarmee is het risico van overdragen van het virus natuurlijk veel groter. De kans dat daar heel veel mogelijk is, ja, die vind ik nog steeds wel heel klein. Maar
de kermis, wie weet, kunnen we toch een manier vinden om toch de kermis te vieren en wel de afstand te kunnen garanderen. Nou, we gaan het zien. Er zullen hele creatieve koppen moeten zijn die daar slimme dingen bij gaan bedenken. En hoe dat uit gaat zien, we wachten het af. Maar daarover, zo gauw we iets weten, zullen we daar ook meer over melden. Chris Lonen, die zegt, het was afgelopen weekend toch wel heel erg druk op de woonboulevard in Venray. Het was echt druk en dat stoorde mij. Wordt daar nou eigenlijk wel gekeken naar de veiligheid? Nou, ik moet zeggen, ik heb inderdaad ook via de politie en onze eigen toezichthouders gehoord dat het er druk was. Maar dat doorgaans de mensen echt rekening met elkaar hielden, 1,5 meter afstand hielden. Maar daardoor was er misschien zichtbaar wel het gevoel van zo, dat zijn veel mensen bij elkaar. Maar de discipline onderling, daar was men heel positief over. En ik denk ook dat dat een beetje al een voorloper is van die 1,5 meter samenleving waar we naartoe gaan. Rekening houden met elkaar en dan is op zich heel veel mogelijk. Er wordt naar gekeken, dat zie je ook bij supermarkten, waar de karretjes schoon worden gemaakt, de mandjes schoon worden gemaakt en waar vooral ook wordt gestimuleerd van neem een kar, zelfs verplicht, want dan heb je al vanzelf bijna 1,5 meter afstand tot een ander. Maar ook bij al die zaken gaat het erom, let zelf ook erop dat je het risico zo klein mogelijk maakt. Dat waren eigenlijk kort de vragen van deze week. Dan zijn er nog gekomen 1 limerick en er is een gedichtje, daar zal ik zo mee afsluiten. Hai Jeuke, die schrijft, de klagende inwoners van Blitterswijk zeiden, we krijgen wel een erg hoge dijk. Die wordt echt veel te hoog. 30 centimeter lager, dan houden we het ook wel droog. Maar met dat betoog kregen ze uiteindelijk van Rijkswaterstaat wel gelijk. En dan is er Herman Zegers. Hij heeft het wat ruimer opgepakt. Het is geen limerick, maar een gedichtje. En hij schrijft, het is een beetje een terugblik op Pasen. Hij schrijft, Pasen. Het vieren met kinderen en kleinkinderen was er dit jaar niet bij. We moesten het binnenshuis vieren, samen starend naar een gekookt ei. We hadden geen gezamenlijk ontbijt, een brunch of diner. Wat ongezellig allemaal. Nee, het zat echt niet mee. Maar als je op tv onze zorgverleners zo hard ziet werken voor onze medemens, dan weet je meteen, Pasen, dat is dit jaar een bijzaak. We denken aan onze medemens. Pasen 2020 ging daarom stilletjes voorbij. En weet je wat? Dan koken we nog maar gewoon zo'n lekker ei. Een mooie afsluiting. Ik hoop dat wij volgende week meer kunnen vertellen over de evenementen rondom Koningsdag en Woningsdag, maar ook over de herdenking op 4 mei en wat 5 mei te gebeuren staat. En misschien kunnen we dan ook wat meer vertellen over de echte invulling van de 1,5 meter samenleving. Voor zover voor vandaag is dat alle informatie die ik te melden heb, maar u kunt natuurlijk uw vragen blijven insturen bij Peel en Maas TV. Dankjewel en tot een volgende keer. Soms lijk ik te verdwalen in een doolhof van paniek. Maar de hoop die brengt ons samen, dat is hoe je het moet zien. Worden dagen, weken, maanden en weer ver bij mij vandaan. Stilstaan hoeft niet te betekenen dat je niet vooruit kan gaan. Wees niet bang voor wat komen gaat. Soms zal de zon moeten ondergaan. Denk aan morgen, dus doe vandaag. De tijd zal het leren en brengt ons weer bij elkaar. Al is de toekomst nu onzeker en weet je niet waarheen. Het is oké om bang te zijn, we staan samen nu alleen. Wees niet bang voor wat komen gaat. Soms zal de zon moeten ondergaan. Denk aan morgen, dus doe vandaag. De tijd zal het leren
elkaar. Blijf gezond. Samen gaan we het doen. Tijd die brengt ons bij elkaar.